Alright guys, get ready with me. Ek heb absoluut voor iemand gaan en ik heb letterlijk net 10 minuten om aan te trekken. So, let's go! Deze outfit is die absolutely beautiful purple dress van Miscellaneous af. Is double layered. So dat is een see-through nie. Ek loved it. So, kom eens broed aan. En dit is hoe het lijkt. Julle, ek love die color op my vel. Ja, ik denk het gaat zo beautiful op mijn skin tone. Like the cute slikkie achter. En ik love die feit dat het double layered is. Zodat het absoluut niks see-through is. Nee. En gewoon voor jullie die materiaal wijs. How beautiful is this? Huh? It's giving summer vibes. It's giving... Let's take it back to the beach. Zing zang zang zang. Ik heb zomaar nou die jewelry opgezet. Die sculpies. Because it was not giving beach vibes. Ik ga die hangertje opzetten. Maar, Babs is nou hier met op te zetten, dus ik ga het niet daar zo zetten. Body butter van Sunday. Ik love die color van die body butter. Oh, het kan me ook nog nooit met een oval arm binnen. Just give it a shine. Some arrow shine. Waar is hij? Ik heb mijn watch ook omgezet, want mijn steps is mos baie belangrijk. Mijn skoene vir vandag is hierdie beautiful wit skoen wat ek by so purple seker 2-3 jaar gelede gekoop het. En daar is sy. Sy is baie gemakkelijk, want haar hak is baie breed. So julle kan sien, ek hoop julle kan sien. So dit is hoe het lyk. En dit is cute. So ek gaan net my wit baggie, sling baggie opsit en dan is my outfit klaar vir die dag. Geniet die naweek, wees verantwoordelik. En onthou, ons dra mekaar. Mwah!